Goedemorgen. Goedemorgen. Heb je er zin in? Ik? Ja. Ik ook. Jij ook? Ja, ik ook. Heerlijk. Er zit hier een vennetje vlakbij. Nou, het is echt van een schoonheid. Je wil het niet weten. Alsof je in Zweden bent. Echt ongelooflijk mooi. Ongelooflijk mooi. Hiervoor ben ik dus bij Vroegvogel gaan werken. Ik ga even Erik bellen, want het blijkt plotseling een zender te hebben. Dus ik moet even Erik aan de lijn krijgen. Erik, wacht hier. Oh, Menno komt er net achter dat hij een zender op heeft. zeg maar dat ik hem onder die tak leg. Die ene tak in het bos. Jongens, laten we gewoon wat gaan doen. De hoogste boom van Nederland. Verdient het wel om van dichterbij te bekijken, denk ik, Ja. of niet? We gaan er binnen. Wengel ik de camera aan. Ja, het is wel spannend altijd tussen bomen doorvliegen. Ja. Ik ben ook al wel een keer of 2, 3 tegen de boom aangevlogen. Maar deze drone is toch taaier dan ik had gedacht. Maar het levert wel door die diepte altijd wel heel veel moois op. Ja hoor. Ja hoor. Waarom nou weer mee? Exact. Hallo. Ik weet precies welke auto die moet hebben. Je mag even Dat wil even surfen. Goed zo. Hij is lief. Hier. Kap, kom bij. Kom bij, Kap, kom bij. Kom bij, Kap. Aan het eind van de dag zijn die honden altijd een beetje moe, hè? Kom bij, Kap, kom Ja, hij doet al wat. bij. Oh, kijk, hij is daar al, ja. Walk op, walk op, walk op. Oh. Walk op. Away, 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 away. Ja, ja, knap hoor. Zo doen we dat. Vond je dit een leuk filmpje? Deel hem dan even. Abonneer je op ons YouTube kanaal. En druk op het belletje. Dan krijg je een seintje als we weer een nieuw filmpje hebben.